heel speciaal. De 3-nummer omdat hout blijkbaar toch niet zo normaal was. Dus hij zat in een cockpit al minstens 4 man. Nu zijn er dat nog 2 hè, met de moderne techniek. En Oscar heeft het allemaal pack voor elkaar, compleet zelf getekend. Iets, en ik wou dat enorm maken, want ik doe dat zelf ook graag. Ontwerpen van vliegtuigen en zo, kijkers, daar komt hij. Voilà, mooi, heel mooi. Mooi, zowel op constructievlak als op vliegvlak, heel mooi gedaan. Bodies en loodjes zullen ze zo in die tijd, hè. Heel mooi.